shirt wel. Ja, fans. Ja. Maar wij zijn arriveerd. Willem, we zijn hier met de 15e uitsturing aan de gang. En we staan hier op een heel speciaal plak. Ja, we zijn op een heel speciaal plak. Eigenlijk het middenpunt van onze handelsroute. En dat wordt de Ovonden. Ja. In deze aflevering showen we ook even bij een persoon van het Fries Landschapbeheer. En waar showen we dan meer, Willem? We gaan een technisch bedrijf uitzocht in Vienwallen. Ik zou zeggen, Sjen. Ja, 15e aflevering. Maar we zijn blij, de dik is klaar. Dus mooie Friesland. Tijd voor een update met de voorzitters van Vooruit maar de Handel. We staan hier op een wichtig punt. Waar staan we? Ja, we zijn heel blij dat we hier nog eindelijk een keer komen mee. Want we zijn hier op Ovonden, tussen Kattenbra en Hurgriep. Het middelpunt van onze handelsroute Vooruit met de Handel. Hier zijn ze nog steeds met de inrichting aan de gang. En we hopen dat ze hier dit voor u op tijd klaar gaan. Want in oktober begint er rond te komen. Ja, 1 oktober begint er aan te komen. Hoe stond het met de tarriedings? Ja, eigenlijk heb ik geweldig. Gisteren kreeg ik een telefoontje van een groep van 20 die het Meidbaan wonen. Nou ja, dat jouw de burger moord vanzelf. Ja, we zijn op het middelpunt van de journaals van Vooruit maar de Handel. We zijn op een helte. Hoe is het nou daar? Ja, we achteruit jongen. 15 gaan we dan al maken. Dit is de 15e aflevering en we hebben bijzondere mooie reacties. In het begin ben misschien wat haperen, maar de mensen showen eruit, maar we showen er ook al een beetje uit om bij een aflevering te maken. En ben ze eigenlijk op een held met het bouwen onder centrale as? Ja, zou weer om eens heen zien, je maakt naar asfalt in, maar de contouren zijn heel bot zichtbaar. Maar ik heb diep respect voor de mensen die hier aan de gang maken. Want het is nog een maand of 3 en dan mag kleerwijzen, dus ze hoeven net stil te zetten. Ja, de mensen ben je dus nog druk dwaande met het bouwen onder centrale as. Daar wil je hem zeggen een compliment voor jou. Ja, ik vind geweldig wat de inzet is. Het voorjaar wat we hadden, dat we wat meer op locaties joggen en hoeveel joggen, hoe enthousiast dat ze al hier aan de gang zijn. Ja, dat jouwt echt een geweldig gevoel. Een maand of 3, dan betekent ik dat de reclamekaravaan er aankomt. Wat kun je daarover vertellen? Ja, dat is eigenlijk een route die we rijden willen van 50 kilometer, 60 kilometer door Noordoost-Friesland. Met een max van 200 deelnemers. Dus, en dat begint al aardig vol te rennen. Nou, de reclamekaravaan, dat is het wonderlijke eigenlijk, hebben we nog nooit zo vol over verteld. En we halen zo'n kilometer auto's achter een kwander. En ja, misschien maar we aan daar willen ze een beetje een rem op zetten. We kennen wel een prutje broeken, dus je moet er echt snel bij wijzen. Maar dat wordt heel best. En dat is 3 dagen voor onze handelsroute. Hè? De hele handel is voor de as. Dit is wat dreig, dan jouw smaak was. Als ze niet pakken, dan wist de klaar. En wat zijn nou dan, voorzitters? We willen hier een stukje centrale as beleven laten. Even de kijk om hoe dat as wil gaan rijden. We zijn hier op Ovonden en we gaan richting de Westrijn en we stappen bij de Waardwei. En eigenlijk dat stukje is al helemaal al vol. En dat willen we nog even beleven met Sint-Waan. En je mag even achter de zon rijden, want dan kunnen we de meesten even zien. Het wordt lang, het gaat zwier kellen, maar we zijn blij, de dik is klaar. Dus mooie Friesland liek het nou lietser, hoe de centrale hit het als een speer. Centrale Oost, centrale Oost, centrale Oost, zwarte Ik werk bij Landschapsbeheer als projectleider. Dat betekent dat ik een aantal mensen aanstuur af en toe en voor de rest heel veel dingen zelf organiseer. En bij de centrale as zijn we vooral betrokken bij de gebiedsontwikkeling. Rondom het tracé van de nieuwe weg is een gebied aangewezen, of bepaald eigenlijk, waarin gewerkt wordt aan een plus op dat gebied. En wij staan vooral aan de lat voor de landschappelijke kwaliteit. We kijken naar het landschap, van hoe zorgen we dat de landschapsstructuur blijft bestaan en verbeterd kan worden. Dus dan zitten we heel concreet in de hopovers met vleermuizen en zo. En we zorgen ervoor op singelniveau, zeg maar, waar we nu ook bij staan, dat die singels er zo goed mogelijk weer uitzien door ze bijvoorbeeld op te knappen. Of soms ook door niks te doen. We staan hier op het bedrijf van de familie Taluin. Dat is een bedrijf wat niet in een kavelruil betrokken is, maar nadrukkelijk wel in de gebiedsontwikkeling meedoet, omdat ze er ook in liggen. En hier hebben we afgelopen winter een aantal singels opgeknapt.
bijvoorbeeld bij de singel waar we nu bij staan, die is opgesnoeid. En de singel aan de andere kant, die is helemaal afgezet. Dat betekent niet dat de bomen gerooid zijn, maar juist dat ze afgezaagd zijn, zodat ze weer opnieuw uit kunnen lopen. En dat is een van de dingen die heel erg bij dit gebied hoort. Dat je 1 keer in de 20, 30 jaar de bomen afzaagt. Niet allemaal, een paar laat je staan, maar afzaagt, zodat ze weer opnieuw uit kunnen lopen. Zodat je ook de structuur fijn houdt. Anders krijg je op een gegeven moment hele hoge bomen en dan ben je je diversiteit weer kwijt. In hoeverre bewaak je de kwaliteit van het landschap bij de centrale as? Nou ja, we zijn degene die altijd roepen dat het landschap zo belangrijk is. Dat is onze rol. En dat doen we vanuit het landschap. Dus je zegt van nou, op de ene plek is het heel belangrijk dat er veel singels staan. Op de andere plek heb je een overgang naar het open gebied. En daar is ruimte voor wat minder singels. En een boer moet ook kunnen blijven boeren. Dus het is een balans vinden tussen de natuur, het landschap en de agrarische activiteiten die er zijn. Ja, je zijn krijgt al wij roepen dat het landschap altijd zo wichtig is. Nou ben er een heel soort mensen die kritiek hebben op een centrale as. Die zeggen de nijdijk zo'n omslag wezen op een natuur. Hoe zorg je dit zin hoor? Nou ja, natuur is onderdeel van het landschap. Dus je hebt zeg maar echt harde natuur, waar het over beestjes en plantjes gaat. En je hebt landschap. En landschap, dat gaat vooral over kwaliteit. Kijk, door de centrale as zijn er verbindingen en structuren die doorsneden worden. Maar doordat we er in alle processen, zowel in de gebiedsontwikkeling als in de kavelruil bovenop zitten, kunnen we er wel voor zorgen dat die verbindingen weer hersteld worden. En dat het op een zo goed mogelijke manier gebeurt. Kijk, natuurlijk, het is niet leuk dat er een weg dwars door een nationaal landschap heen komt. Wat ook nog het meest fijnmazig is van West-Europa. Maar als je dat op een goede manier doet, is er zeker winst te behalen. 1 oktober dan is een van de openingsevenementen, dat is vooruit maar de handel. Wat wil je hem als landschapsbeheer dan doen? Nou, we gaan dan niet op deze plek staan, maar op een andere plek is het idee. En dan willen we mensen laten zien wat we doen aan het landschap. En ook mensen meenemen het landschap in. Vanaf de as ook even de blik naar buiten toe van wat is er nou in het landschap precies gebeurd. Hey man! Wat doe je nou? Je staat aan de verkeerde kant van het spoor. Je moet even omrijden. Hoe het spoor, hoe de omgang in? Ja. Ja, ik kom erover. Oké, tot zo. Je kan me zelf beter in. Ja, jongen. Net hier, denk erom. Daar weer al. Goedemorgen. Goedemorgen. Mijn naam is Willem. Anneke. Oké. Anneke. Een vrouw in de techniek bouwen, heel bijzonder. Ja, en wat zouden hier al hebben? Ga je van alles? Ik kan alleen erheen en ik kan met al je machine. Nou, we zien het uit. We kunnen het voor het mij nemen. We gaan karrenbeus, dus Kijk, meisjes even een scheren. we kennen we snap je daar rijden. Doe ik graag. We ben bij Gevo, installatiegroothandel. We bestaan 6 hier en we hebben hier een installatiegroothandel voor bedrijven en particulieren. We zijn nu uitgebreid naar deze locatie. We zitten hier vast op een 400 meter hier van wij. En we zijn nu, hier zitten we nu aan 2 hier. En dit is voor ons makkelijker, we houden ons op begaande grond. We kunnen al onze radiatoren, alles kunnen we je deel zetten. We hoeven net meer naar boven, want daar zouden we eerst heen. Dus dat is voor ons een heel voordeel. Wat maakt het je hem nou zo uniek? Nou ja, zoals ik zei, wie ben je mij 4 persoon doorgewaarderen. We hadden een eigen website. Dat gaat er heel lang heen. Daar bezorgen we zelf uw artikelen, alles wat via de post kan. Dat doen we via de post. Maar gewoon zo'n grote artikelen, die doen we allemaal uit eigen bezorgdienst. Het meeste spul bij ons wij helpen. En dat is gewoon nog in de verpakking en dat gaan ze oer, dan meisje dat gewoon retour brengen bij ons. Dus dat vinden de meesten wel voordeel. Als ze een huis verbouwen of spul installeren, dan weten ze vaak net wat ze precies komen in de woning. En dan is het wel makkelijk als ze wat meer spul meenemen, maar wat ze net broeken, dat mij ze weer ombrengen. En dat is bij koppeling gebeurt dat heel vaak. En we hebben dan een aantal koppelingen, daar zijn apparaten van nodig. En die verhuren we kunnen klanten. Hoe wichtig is bereikbaarheid voor een bedrijf als dat van Jim? Ja, dat is voor ons
wel heel makkelijk, wat we echt makkelijk bereikbaar binnen voor de mensen. We krijgen wat ik zei, we hebben mensen in het midden van het land en het zuiden. Die bestellen nou alles via de website, maar voor u zou het wel heel mooi wezen dat ze hier even een keer deelkamer om te zien van hé, wat hebben we hier al hè? Je hebt eens direct profijt van de centrale as. In principe wel, ja. We hadden vaak bedrijven die voor de centrale as aan het werk binnen en die helpen de materialen bij, dus we vinden een heel leuk inkomen. En daarin is het nou voor onze klanten ben we veel makkelijker voor hun bereikbaar. 1 oktober, vooruit met de handel. Wat zie je hem dan? Onze bedoeling is om een standje te zetten en die mooi ontklaaien met artikelen waar we je verkeerpje. En zien te laten van waar ben we, wat doen we. En echt zien laten van, nou dit zijn acties, die beziek echt met scherpe prijzen te werken en dat willen de meesten ook echt zien laten. En zien laten dat we echt van particulieren een installatie bij de handel binnen. Zo ben we aan het einde kant van de 15e uitzending van het journaal van Vooruit over de as met de handel. Willem, wat voegt dat er van? Ja, ik vond het machtig. We zijn op bijzondere plekken daar vonden en we mochten al een heel stuk van onze handelsroute rijden. En daar hebben we de mensen zien leren kennen. Dus ja, ik ben al heel tevreden. Ja, en Zuidwijk zien nou, hoe vieren we al binnen met de aanmeldingen, maar wat kunnen we nou meer doen voor de mensen die het wel tekenen moeten, die dat nou naar die gaan willen? Nou, die moet even naar de website gaan van ons en die komt hieronder wel in beeld en die kan zich gewoon nog even opjagen. Want ik wil graag bij de 16e aflevering vertellen kunnen dat we de 4 kilometer hebben. En dan wil ik je nog even vertellen, de andere week hebben we het over de digitale as gehad. Maar dat mag maar wezen. Tot de volgende keer.